Goedemorgen allemaal. Nou, ik ben weer terug van vakantie en we gaan vandaag verder met deze twee motorblokken. Slopen. Oh, hiervan staat de ontsteking duidelijk verkeerd. In die ook. Dat hoort zo niet. Dat is niet goed. Zo heb ik nog nooit de ontsteking gezien. Dus hier is wat mee gedaan. Ik kan me niet voorstellen dat dat klopt. Maar dat zoeken we later wel uit. Daar kom ik wel achter. Kijk. De schroefjes zitten meestal in het midden. Hier zo. En nooit aan de zijkanten. En het motorblok draait die kant op. En de grap was dat hij nog vertraagd stond ook. That's weird. Ja. Die motorblokken die liepen nooit echt op vol vermogen en hoog in de toeren. Dat is wel duidelijk. Deze ook. Deze is ook meegepakt, meegedraaid. Deze is ook los geweest, want ik zie namelijk dat daar kit zit. Nou, die is afgeknipt. Dat is wel handig. Dan hebben we straks gewoon afstandsbediening. Even kijken. Hé, mijn schuurtje is wat te klein. Tuurlijk. Daar weigert mee te werken. Zoeken we even een oplossing voor zo. Die ook. Het zit allemaal wel muurvast, hè? Nu gaan we bewust even zoeken naar een plekje. Oh ja, deze ketting is niet goed van dit blok. Dat weten we al. Als je maar weet waar je hem ertussen kan zetten, dan blijft het gewoon heel. Even voor de kennis onder ons, hier zit de nok. En als je goed kijkt zit daar een inkepingje en daar niet. Dus die nok die moet daar maximaal naar vervroegen. Naar dat inkepingje. Je kunt hem namelijk lostrekken. En als die uit je handen valt, dan valt die natuurlijk uit elkaar. En dan zet je hem 180 graden verkeerd om in elkaar. Veel plezier ermee, maar dan werkt dit niet meer. Dan weet u dat vast even. Dus dat heeft daarmee te maken. Nou, die blokken hebben een slecht leven gehad hier. Nou. Ah, niet meewerken is een optie en volgens mij is deze ook krom. Oh ja, schakelaars is krom. Schakelaars is krom. Startmotor even aan de kant opzetten. Goed. We gaan hem losmaken op zijn zijne tijd. Even een verlengstukje.
top nummer 8 graag. Topje 8. Ik zit te wachten op beter weer. Ik ga binnenkort 2 CX's in de verkoop doen. Dus die wil ik graag verkopen. En ik wil even wat spoelen met benzine, deze blokken. En dan is het wel fijn dat ik een beetje frisse lucht heb. Jongen, wat ziet het er slecht uit. Allemaal verroest. Dat is wel jammer. Even kijken, tak. Hé, hey, we zijn er al. Dan gaan we naar de dopjes 12. Je ziet dat ik het niet met een luchtsleutel losmaak, want dat is alleen maar ellende. Je draait alles aan gort. Ja, het kost meer tijd. Maar je hebt wel gevoel. Godverdorie. Enige medewerking is wel fijn aan het motorblok, die krijg ik even niet los. Heb ik wel wat voor. Ik had laatst iemand die vroeg wat zijn de aanhaalmomenten van een motorblok of van bouten. Ik heb hem wat berichtjes geappt. Maar die lengte van de sleutel en die lengte van de sleutel zijn heel erg bepalend hoeveel kracht jij zet. Dus met dat kleintje krijg ik niet los en met die grote klein beetje passend maken en dan komt die los. Je ziet het verschil van kracht zetten. Deze bouten, die moet je eigenlijk gewoon allemaal met dit sleuteltje vastzetten. Dan zit je meestal wel goed. Alle andere bouten die groter zijn en zwaarder, pak je met deze ratel. Dan zit je vaak wel goed. Dan kom je aardig in de buurt hoor. Tak. Los. Ja, man, prima zo. Alleen kracht zetten met zo'n lang verdeelstuk zie je dat het gaat veren. En die vering wordt natuurlijk verstrekt door die lange pennen. En die vering belette jou eigenlijk om het net even door dat punt heen los te trekken. Dus je ziet mij ook heel duidelijk snel kracht zetten. En dan in de hoop dat hij losgerikt, letterlijk. En lukt het dan niet, pak dan een grotere sleutel. Aanhaalmomenten tussen de
2 tot 3 kilogram meter, geloof ik, uit mijn hoofd. Dus het juiste gereedschap geeft jou ook de juiste kracht al met vastzetten. Zo. Mooi. Prima. We gaan eens even wat gereedschap erbij pakken. Even kijken wat jullie zien. Oh ja. Dat is allemaal spannend, hè? Denk aan je versnellingspook. Druk die gewoon naar binnen toe. Of ram hem naar binnen toe. De rest is niet interessant om naar te kijken. Ergens wil die nog niet zo lekker. En ik had gezegd dat het van dit motorblok al een probleem was. Nou, op dit moment zeker. Apart. Gaan we zo aandacht aan besteden, kijken wat we tegenkomen. Die zit goed, dat is prima. Gaan we nu even niks aan doen. Maar ik had een van die twee blokken, ik dacht dat het deze was. Nou, dan zal die zijn. Een van de twee motorblokken heeft een probleem. Een gigaprobleem. Deze voelt nog niet goed aan. Kan wel eens een probleem worden. Even kijken, schroeven zijn er allemaal uit. Waarom zit hij dan zo vast? Mis ik wat? Jeetje mina. Die komt mee. Daar loopt hij op te krassen. Tjonge jongen. Hebben die motorblokken in het water gelegen of zo? Ik weet vrijwel zeker dat het veertje eigenlijk kapot gaat. Aan de andere kant, omdat de as krom is. Even kijken of ik hem nog kan redden, maar... Ik hoor al wat. Ellende! Jeetje. Opzuigt die op. Veertje is nog heel gelukkig. En zoals je kan zien is dit zo krom als een maleier. Dus die flikkeren. Het veertje is nog heel.
Van mazzel mee. Dat is vreemd. Ik dacht dat we echt een probleem hadden met die blokken ergens. Er zitten drie van deze ringen in. Eentje hier bij de versnellingspook. En twee bij het starttandwielasje. Totally not important. Hebben we niet meer nodig. Die gaat eruit. De versnellingsbak wil ik er toch uit hebben. Eerlijk gezegd kan die er op dit moment zelfs zo uitflikkeren. Ah, daar valt een dingetje weg voor in het motorblok. Maar nou gaan deze toch uit elkaar. Dat is geen drama. Zo. Ergens zat er wat fout. Dus dat moeten we even uitzoeken waar dat fout zat. Alle ringen zijn wel aanwezig. Dat is wel fijn. Goed, ik ga het even de compressor aanzetten. En dan gaan we kijken naar die vliegwielen. Die pak ik zo direct wel even mee. Want ik heb nu 16 minuten opgenomen. Ga ik even de compressor aanzetten. Ga ik spullen pakken. En dan gaan we de vliegwielen eraf halen. Tot zo!